Ja, en we zijn op de fiets vertrokken naar de Maasheggen. En daar zijn we nu aangekomen. Dan gaan we even kijken naar de vlechters die druk bezig zijn. Dan maken we een paar opnames. En dan gaan we aan de andere kant van de dijk in de grote tent eens kijken wat dan daar te zien is. Ja. En in de zomer hebben we ook zat te doen. Oh, dat zal best wel, ja. En hoe lang denk je nog door te gaan voordat je nu klaar bent? Hier vanmiddag. Heb je nog een uur werk of toch twee uur werk? Een half uurtje. Een half uurtje? Oh. Nee, we moeten helemaal pauze houden als het lukt. Ja, regelmatig pauze, ja, want anders dan... En dat is ook niet verkeerd, want dan kun je nee, lekker een keer zien. Kun je een keer rondlopen. Ja. Het is straks helemaal hard gelopen. Ja. Ook mooi om te zien. Ja, het is berendruk, hoor. Ja. Ja. Ja, dan doet het weer ook, hoera. Ja, was was vorig jaar een beetje anders, hè? Ja, Dank u. Wat ben jij aan het zoeken? Potjes. Potjes? Oh, en waar komt dat vandaan dan? Dit is een uilenbal. Oh, nou dat zou ik nou niet meer zeggen. Je hebt hem helemaal uit elkaar gehaald. En wat voor potjes zitten er dan in? Nou, ik denk van een muisje. Oh, van een muisje. Oh ja. Heeft... Ja, ik zie het. Heeft het, mij... Heeft het uiltje toch wel honger gehad, hè? Ja. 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 Oh ja, goed zo. Nee, maar ik denk dat het zo is. Als je zo zegt. Ja, hier hebben we het college toch gevonden na veel omzwervingen. Antoinette, mag ik iets vragen? Dat is moeilijk. Nou, het is best inspannend, ja. En dan moet ik zeggen dat we hebben één ervaringsdeskundige, Karel van Soest. Ja, die heeft vaker meegedaan, ja. Ja, precies. Ja. En de andere tien collegeleden die hebben vorige week geoefend samen met ik ook. Ja, ja. Dus we hebben al een keer geprobeerd. Maar het is niet makkelijk, nee. Nee, ja. dat zien wij hier en daar ook, dat het best wel tegenvalt, ja. Maar het is wel het is heel mooi om het resultaat te zien, hè. Ja. Dus ja, echt historisch erfgoed. Ja. Succes nog, want jullie moeten door, hè? Ja, precies. Dankjewel. We moeten nog even opruimen. Zie je die berg daar? Ja. En dat wordt straks weer. Ja. We moeten niet in de. Bedankt. Ja. Ja, er staan nu heel veel mensen. Dus ze zeiden net, wacht even tot de mensen. En de heren en dames van de gemeente hebben geen tijd meer, want het is bijna 3 uur en dan moeten ze stoppen. En ze zijn nog niet helemaal klaar. Ja, we zullen ze maar niet storen, want ze hebben het nog zo druk. En we lopen tegen de deadline aan. Dus we filmen zomaar een stukje. Broer Schutters met neef, ja. Zit ook in de familie, je mag er wel bij komen staan hoor, je hoort er toch bij. Hoe is het gegaan? Oh, verder goed. Verder goed? Toch? Ja. Ja, dat is echt professioneel, hè?
Ja, als ik het zo moet doen, zou ik het niet beter doen, hoor. Nee. Ja, dat ja, nou, we doen nog bijna nooit, dus... Nee. Nou, ik fiets er langs, graag langs. Of loop er graag langs, ja. Dat is iedere keer weer genieten van, wat hebben ze toch weer mooi gedaan. Ja. Niet jullie alleen. Gelukkig niet, want als jullie het allemaal alleen moesten doen, dan wordt dat... Nee, niet. Het is fijn dat je hulp hebt van heel veel mensen, hè? En nu vooral met zo'n dag als vandaag, dan krijg je een paar meters gedaan, hè? Ja, 57 tiens. Ja, ik hoorde het, 57, ja. 13 meer dan vorig jaar. Zo. Breidt het zo snel uit? Ja, dat niet bij te houden. Heel veel jeugd van de studenten. Studenten. Ja. Heel veel studenten. Ach, wat leuk dat ik interesse heb. Larenstein. Ja. En nou, dan komt de volgende generatie en dan gaat het weer door. Hè? Er komt nog een grutters aan. Nog een grutters. Maar meer hebben we nog niet. Nog een grutters. Nou ja, me dunkt dat aardig wat is. Oh, sorry. Nee, Pienaar. Maar hij zit nog in de tuin. Ja, die is in de tuin. Die doet die doet het officieel toestand. Niet officieel. Die doet niet graag. Nee, die moet de rest. Nee. Die doet de rest. Ja, dan moeten andere mensen bezig houden. Ja, zo is het. Ja. Ieder zijn ding. Ieder zijn ding, hè? Ja. Ontzettend veel vrijwilligers. Ja, dat zie je wel. Ja. En hier een hele grote berg afval. Maar die zijn er meer. Het wordt heel goed bij elkaar verzameld en dan op hopen gegooid. En dan wordt het in een schredder gedaan, wordt het klein gemaakt en dan wordt het gebruikt voor groene energie. Maar zulke bulten zijn er nog veel meer. Ja, dan moet hem dwars pakken. Ja. Gerard zit oplopen met zijn boerenknollen. Dan mag je zomaar een ritje op maken als je dat wilt. Wie wil er hier? Julia? Jawel. Ja? Mag jij daar komen? Hallo! Dit is dus een kleine de Maasheggen waar we een heerlijke paar uurtjes hebben rond kunnen lopen, kunnen filmen en van allerlei mensen dus even een hart onder de riem kunnen steken om goed hun best te doen bij het Maasheggen vlechten.